After we have left Zell in Wiesenthal, we first need to drive towards the Swiss border. So we drive across the last pieces of the German Black Forest, and then we ride across the northern part of Switzerland, which is not very interesting. For that reason we mostly use highways until we reach Luzern, and there we left the highway and start driving the smaller inner roads again until we reach Innetkirchen. Ja, rijd maar. Oh, bam op. We encountered some traffic queues because of road maintenance work. Then one put a traffic light alongside the road for which you have to wait until it's your turn to start riding again. But we don't feel very tempted to wait behind such queues, so we overtake all the vehicles by using the lane for the upcoming traffic. Might be that's not very nice of us, but being a small biker we think it's doable nevertheless. Ja, we krijgen hier ook files. Nou. Het voordeel dat wij nou al die rijen voorbij zijn gereden is natuurlijk nou dat je de weg alleen voor jezelf hebt. De Grimsel, ja, hij is open. Dus even kijken wat hij nou doet. Bruniken kan kiezen. Ik ga naar links, ja. Ja, hij geeft inderdaad ook linksaf aan, dat klopt. Rechtdoor kan ook, maar dat is een klein beetje een omweg, zegt hij dan. Allah mag dat, die gasten blijven komen. Dus huppa, ik doe het even zo hoor. Duurt te lang. Even Steven en Dennis wachten. Hier krijg je de stuwdam. Een stuwdam. Ja, hier rechts. Dit is allemaal erg indrukwekkend hoor, qua uitzicht. Ik wil niet stilstaan, meneer. Het hoeft niet hard, maar ik wil niet stilstaan. Ik doe het even zo. Dat, Ja, kijk eens jongens, wat een uitzicht zo meteen. Motor. Nog een motor. Auto. Je kan er gewoon langs, meneer, met die Volkswagen. Hij is geen 60 meter breed. God nog. Jongen.
Kijk, hier heb je stuurman. En dan heb je rechts heb je een hele grote stuur dan. Ik sta de eerste. Ja. Ja hoor. Oh! Oh shit! Ja. Ja, natuurlijk is die blauwe fout. Oh. Ja, camera hier. Flitsen zegt het. Ja, we zijn bijna boven. Nou, dit is, we zijn bovenop. Ik zet hem even ergens neer. Ja, want ik heb die gozer met die camper die... even kijken, oh, waar die motoren daar staan. Oh, ik kan hem ook links hier zetten trouwens. Ik doe dat wel even. Oh, dan gaan jullie natuurlijk daar staan. Oké, mag ook.
After finishing our round trip over the Grimsel, Soesten and Voorka Pass, it turned out Johan had a shortage of fuel. In Obergoms we found a single fuel pump between two houses, thanks to Google Maps. That solved, we headed for the Nuvenen Pass, which we crossed in the pouring rain. At the top of the pass we had zero visibility because of riding in the clouds. We finished the day in Biasca in bad weather. The next day we left Biasca still in rainy weather. Because of the bad conditions we decided to shorten the route and to drive to Bormio in the quickest possible way. And there we found another nice hotel in where we got a large family room with a jacuzzi at the balcony. Ik zie gewoon knoppen, een paar knopjes, maar hij is warm zat. Hè? Ja, we moeten die jet voor je toch sprayen? Moeten we aan?